Ik zit ergens in een kerk in de Ruiver. Een geweldige kerk, maar het was een kerk. Er werd er flink in geknald en flink verboet. Ik heb een afspraak met een paar gasten die er flink tegenaan willen gaan, niet in de Ruiver. En die springen straks als het gaat om hun hobby. Het is trampoline. De eerste Ricardo, trampolinehal in Midden-Limburg. En dan in deze prachtige kerk. En dat is natuurlijk werken tegen de klok, hè? Ja, dat is morgen over open. 8 mei is de officiële opening. Dus even de race tegen de klok. Dus vanavond komen al 2 testgroepen nog springen die gewonnen zeg maar hebben. Maar goed, we hebben nog een paar uurtjes. Ja, maar goed, dat waardeer ik wel en dat je nog een paar uurtjes hebt rond. We zijn een van de mede-initiatiefnemers om in Midden-Limburg of ergens ook in Limburg zo gaat uit de grond te toveren, zal ik maar zeggen. Je hebt deze kerk als eerste, ik heb er een munje ook plannen, begreep ik, ook voor een sokkerhal. Ja. Nou, maar hier is het eerste hal die je in Midden-Limburg hebt. Ik heb even mogen kijken. Tja, niet te geloven zeg. 8 mei gaat het op morgen beginnen voor officieel. Hoe moet ik gaan denken? Wieveel van die trampolineplekken heb je? Ja, we hebben een compleet park. Dat zijn diverse areas, hoe we dat noemen. Dus we hebben een stuk hoe ze trampoline kunnen springen, een aantal trampolines kunnen springen. We hebben een gebied hoe ze van een toren in schoenblokken kunnen springen. We hebben een interactieve moer, hoe ze spellen kunnen doen, interactief. We hebben een zogenaamde big airbag. Dus daar kunnen ze ook van een trampoline of van een toren invallen, springen. Dus er zijn diverse gebieden hoe de kinderen zich kunnen vermaken. Kids, maar ja, die in het ruim gaat uitkomen. Dat hebben ze altijd gewild, maar het zijn niet alleen kinderen. U had straks een schets van 9 tot. Ja goed, we hebben op zaterdag en zondagochtend van 2 tot en met 6 jaar, van 10 tot 11, speciale uurtjes met de ouders die erbij komen. En normaal zijn we eigenlijk vanaf 7 tot 99 jaar kunnen ze springen. Ja. Dus ook de oudjes, voor de oudjes is hier een plek straks? Ja. Nou, er zijn nog heel veel oudjes, zeg maar, om het zo te noemen, langsgekomen die willen. Vinden het zeer interessant om te kijken natuurlijk. Maar straks ook in de ochtenduur of middaguur afgesloten zijn, kunnen we ook kijken of het voor de ouderen kunnen betekenen over elkaar. Maar Ricardo, nu ben ik ben zelf bijna 70. En dan ga ik hier springen met mijn eigen leuk. Is er dan ook immers in het huis, die dan, als er gaat gebeurt, die mensen bijstaan? Ja, nee, dat zeker. Ja. Kijk, we zijn ook, ze noemen dan jumpmasters die ook rondlopen. Die zorgen voor de instructies, zorgen voor de veiligheid. En mensen of kids natuurlijk gaat uitleg geven van wat ze wie ze zeg maar in de trampoline springen. Jumpmasters. Geweldig, hè? Dat is een prachtig woord, de jumpmaster om. Ja, en dan is natuurlijk de hele grote vraag van heel veel mensen. Ik wil per se door die kerk waar ik gedoopt ben, of waar ik getrouwd ben, of voor mijn opa begraven is. En dan ga ik nu met een jumpmaster eens kijken of ik kan springen. Maar wat kost het dan, hè? De entree is 9 euro voor een uur springen. Het tweede uur is iets minder, 6 euro. Als ze binnenkomt, moest ze wel jumpsokken erbij kopen, want dat is verplicht. Jumpsokken, wat is dat dan? Hè? Jumpsokken, het zijn speciale sokken die ze nodig hebben. Dat is voor de hygiëne en voor de veiligheid. Dat zijn sokken, daar zit een opgezongen voor de slip, zeg maar, anti-slip. En je moest die kopen dan? Hè? Je moest die kopen, ja. En als ze de volgende keer komt en de hub ze bieden, dan hoeft ze die uiteraard niet meer te kopen. Maar met name voor de veiligheid en de hygiëne is het wel verplicht om die sokken te dragen. En dat is heel algemeen in deze wereld? Ja, dat is overal. Hè. Het is gewoon veiliger om met die anti-slipzak te springen. Want ja, als ze meteen binnenloopt en er ligt op zijn gezicht, ja, dat moeten we natuurlijk met z'n allen niet hebben. Maar met jumpzak van Kerkrui kom ik hier niet binnen? Dan moet ik ze niet binnen. Dik moet ik altijd binnen, maar niet met die zak. Okay. Geweldig. Ja, en ja, dan gaan ze natuurlijk de komst uit de sportwereld, misschien onbekende Ricardo, in de voetbalwereld. Ja, je wilt ooit nog een keer bij die sokkerhallen ook ergens neerzetten. Ik ben natuurlijk in ieder geval veel succes met, want dat brengt natuurlijk wel toekomst, hè, dat we de voetballers vroeger aan de gang hebben, en langer aan de gang hebben. Hè. Vandaag hebben ze van alles, walking, voetbal en heel lang. Ja. Maar dit is eigenlijk uw eerste paradepaardje. En ja, ik moet zeggen, je hebt ook de kerk gewoon nog in haar waarde gelaten. Ik zie de leuningen zijn van het kerkenbank gemaakt. Er zijn kerkenbank, de bar, zoek ik voor. Er komen heel van die plekjes waar de lui denken, ik zit hier toch nog in die Fatima-kerk. Ja, nou goed, wat ik vanzelf ook heel belangrijk vind is ook qua look en feel en beleving. Dat is dus ook dingen aan het park. Maar ook in deze kerk, als ze de mogelijkheden hebben, hè, dan vind ik ook dat ze gaat terug moeten komen. Hè. We hoeven op zitten op de kerkbank. We hebben van de kerkbank vertofels gemaakt, we hebben de bar gemaakt. Dus we laten eigenlijk die accenten willen terug laten komen in de kerk. Ja. We zitten nu op de plek waar vroeger het koor zat. Ja. En dekant was het altaar. En ja, nu heb je nog gehoord, de kids natuurlijk ook 10 kinderfeestjes jaaien.
Ja, je kunt ook inderdaad kinderfeestjes haaien. Vanaf 4 personen kind net een kinderfeestje. En dat zijn gewoon op de zeg maar de woensdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Kind ze inderdaad de helemaal gewoon geven, ja. Nu is het over het algemeen zo, als je in een kerk komt en er zit ze 10 minuten, ik kom er niet zo heel druk meer, maar op het tijd als de vastelavondmis is en er werd een begraven, dan barst je van de keipunt. Maar hier is het nog de aangenaam aantrekkelijk hier. Wat heb je daar gedaan? We hebben met name voor het stukje hierboven hebben we voor heaters hangen aan de achterkant. Die we aan kunnen zetten op het moment dat het met name boete natuurlijk gaat fris is. Want we willen natuurlijk niet dat de mensen die hierboven zitten kooien. Onder op het trampolinepark, daar hoeft het natuurlijk niet warm te zien. De kinderen die springen, die hebben het meteen warm. Dus we met name die heaters bovenin hangen. Dat we proberen om de warmte hier te krijgen. En zoals ze vuls is dat redelijk gelukt, ja. Maar je bedoelt de opa en de oma die met de kinderen hier zijn, die kunnen door dat ding wat een beetje transparant is, nog kijken naar waar zijn die kinderen van ons, waar zijn de kleinkinderen. Amuseren zich nog, gaat het allemaal goed, want dat is eigenlijk de achterliggende gedachte. Ja, ze kunnen ze hier even in de gaten houden, even kijken wat er allemaal is in het trampolinepark, kijken of de kinderen zich vermaken. En ze kunnen zich dan eigenlijk, als ze willen, aan de andere kant met de trap omlieg gewoon naar de horeca en dan kunnen ze lekker als koffie drinken. Want aan de andere kant komen de kinderen ook uit het park. Dus de ouders zien altijd op de plek hoe de kinderen eruit komen. En nu even naar de buurt. De buurt heeft het al geaccepteerd. Was er geen weerstand of zo? Nee, als ik zie hier voor eigenlijk minimale weerstand. We hebben wel met het einde een weerstand zeg maar, gehad vanwege parkeren. Nou goed, dan zijn we gewoon om tafel gaan zitten met elkaar en kijken naar de mogelijkheden. Hè. Ik vind het wel belangrijk dat ze kijken naar de mogelijkheden en niet naar de problemen. Nou, dan zijn we samen uitgekomen en eigenlijk is het vrij snel daarna zijn we verder kunnen gaan. Ja. Is de kerktoren nog van tevoren verkocht of zo? Nou goed, we hebben de kerktoren is wel aangekocht, maar goed, er moesten voor heel veel centjes moesten gerenoveerd werden. Nou goed, dan kunnen ze dat gewoon gaan doen. Maar aan de andere kant, het heeft voor ons geen toegevoegde waarde voor ons trampolinepark hier. Ik denk wel voor de gemeenschap is het zeker jammer voor de markante toren hier in de omgeving. Alleen is ja, voor kosten met alle respect niks meer doen met de toren. En er wordt wel veel te prijzig om de toren zelf te gaan renoveren. En de is helemaal weg? Het is pas geleden helemaal tegen de grond aan gegaan. Dus die liggen in stukjes zorgens. Dat is helemaal afgebroken en is helemaal verpulverd om het zo maar te zeggen. Dus er is nergens meer te vinden. Dus als iemand denkt van de kerktoren nog, de is er dus niet meer. Doe even naar als nu jullie zijn ergens in Middellimburg die zeggen, god, ik wil in mijn plaats ook wel zo'n geweldige hal hebben. Een sokkerhal, maar ook zo'n trampolinehal. Of dan kunnen ze zich bij melden, want je zit nog van plan te expanderen. Ja, goed verzin. Kijk, dit is onze eerste park, zeg maar. We zijn natuurlijk wel een aantal jaar geleden begonnen om door in verder te gaan. Maar goed, op een gegeven moment moesten we eens beginnen. En dit heeft heel veel bloed, zweet en tranen gekost de laatste periode, afgelopen jaar. Maar ondanks heel veel teleurstellingen hebben we dit wel hier mooi, denk ik wel mooi gefixt. Ja. Weet je wat is? De beeld komt pas als de kinderen daar het springen zien en hier is het beleving. Dan komt pas het echte gevoel van hier is het los, denk ik, of niet? Ja, dat klopt. We hebben de afgelopen dagen natuurlijk hard gewerkt voor te poetsen en het op en top te krijgen. En dan zie je al dat er kinderboete stond te wachten om binnen te kunnen kijken. Wat is dat eigenlijk? Wat moet ik me voorstellen? En ja, men is heel benieuwd voor binnen te komen. Wat wel goed is trouwens om nog te vermelden. Iedereen kan hier binnen. Het is niet zo dat ze entry moest betalen om binnen te komen. Voor degenen die komen springen, die melden zich aan. Of die reserveren van tevoren. Maar iedereen kan gewoon binnenkomen om hier te kijken of in de horeca te zien of wat dan ook. Dus iedereen is ook welkom zonder entry te betalen om hier te verblijven. Ron Doe als Ruivers, die jongen, eigenlijk maar hij als een kunstgras, dus heel grote kunstgrasprojecten. Ja. Moet ik toch wel een kick hebben of niet, dat het in eigen plaats het eerste is? Ja, dat geeft me zeker een kick, ja. En zeker als op een gegeven moment wie het licht begon te spelen en het geluid zing aan. En, ja, dan duidt ik dat wel gaat, ja. We zitten jarenlang al in het kunstgras. We liggen ongeveer 300.000 vierkante meter kunstgrasproject of sportprojecten aan. Dat doen we samen met mijn compagnon Erik Nier. En ja, de wils gaat meer, de bus voor de toekomst aan kijken. We zijn zelfstandig, hebben geen pensioen, dus daar wil ze gewoon investeren. En dat, Doe heb je nog de communie gedaan? Ik heb hier niet de communie gedaan, want ik ben oorspronkelijk van de Ruiver. Dus dat is weer net iets anders. Maar ik ben hier wel heel erg veel geweest, ja, met familie en ja, met doopsels en trouwerieën.
Dus ik ken het hier wel, ja. De ruivers zullen de ruivers zijn. Dat is ook geen bezels. Voor mij is Ruiver, Bezer, Offenbek. Ik weet niet of ik nu in mijn spien doe, maar dat is voor mij hetzelfde. Dus net de burgemeester, die wilde het ook fantastisch altijd te verkopen. En zo wordt ze het ook vooral door. Ja, ik heb het een super burgemeester. Ja, en dichtcups natuurlijk in de voetbalwereld. En ja, als je de agenda vol gaat plannen, is dat nog te combineren met die trainerschap? Ja, nee, goed, dat is wel te combineren. Het is wel in principe ook de bedoeling om dat te combineren. Aan de andere kant is het eigenlijk geluk dat de zomerperiode ook eraan komt. Dat we hier alles gewoon goed neer kunnen zitten, goed kunnen opstarten. We hebben een hele goede bedrijfsleider, hebben ook nog erbij binnen ons team. Dat betreft maken we toch geen zorgen over. Dus 2 liefdes, dat kan. 2 liefdes kan zeker, ja, op dit gebied. Dus dan wens ik u Ron en Ricardo wens ik u heel veel succes. Dus ik zou zeggen, vanaf morgen, de hele week en de eerste week van mei tot 8 mei is het hier al springen geblazen. En 8 mei is de officiële opening hier op een Ruiver. Waar vroeger de Fatima Kerk was, is nu een geweldige trampolinehal. Ik wens de mensen veel succes. En als je meer wilt weten wie er dan gaat, kijk naar TV11, want dat is u zichzelf.